Ja, kansloze toto zit eigenlijk. Paris Saint-Germain tegen Manchester United. Paris Saint-Germain. Ja, maar 1,47. Dat Ja, levert maar ze winnen geen gewoon. fluit op, man. En zeg jij toch dat Manchester United Gelijkspel. wint? Nee, dan ga je gelijkspel. Dacht ik misschien dat Manchester nog zo alles uit de kast haalt, weet je wel. 2 keer gelijkspel, 1 keer thuis. Borussia Dortmund Spurs. Dortmund is het helemaal kwijt trouwens. Helemaal, hè? Ja, Ja, niet te geloven. Bayern staat er weer bovenaan, hè? Laatste 5 wedstrijden 1 keer gewonnen in de competitie. Dat was net weer tegen Leverkusen, terwijl ze daar ook weggespeeld werden. Dortmund tegen de Spurs, Johan? Gelijk. Spurs. Ja, ik zeg wel dat Dortmund dat nog wel wint met 1-0 of zo. Maar... Real Madrid-Ajax, daar komen we. Real Ajax. Madrid. Oh, Real Madrid-Ajax. Ik zeg ook Ajax, gewoon, maak het uit. Dus 90 minuten of 120. Nee, 90 minuten. 90 minuten is dat, ja. Nou, dan is de extra vraag, gaat Real Madrid of Ajax door in de kwartfinale? Nou, daar zijn we het met z'n allen over eens, toch? Ajax? Ja, Ajax. Real Madrid. Ja, Real Madrid. Levert je geen flikker op, maar dat maakt niet uit. Als we dat goed hebben, Johan, dan ben je ons kwijt. Dan zie je ons nooit meer terug. Nee, dan weet je Daar ben het. ik helemaal niet bang voor. Hé joh, abonneer even.